zo goed om te zien dat ze zo blij is dat ze weer terug is in Geleen. Ja, Jacques, het is fijn dat ze het zus. Het is ook zo schoon en ik ben toch ook zo blij dat we ook weer inderdaad hier zijn. En ja, door heeft niks beters kunnen doen, mij dan met mij terug te komen in Geleen. Hier is het ook zo schoon in Geleen, want we hebben ook zo heel veel, mij, hier in Geleen. Zo wie bijvoorbeeld, of bijvoorbeeld, het grootste, het modernste ziekenhuis van Geleen. Van Europa. Het modernste ziekenhuis van Europa. Klopt het niet dat ik ergens gelezen heb dat ze moeten gewoon samenwerken met het ziekenhuis van Heerlen? Ja, zeker, maar du snapt dat niet, mij. De lui willen natuurlijk alleen maar samenwerken als du het grootste en modernste ziekenhuis van Europa bent. En zeker die Weenburen. Ja, maar nu moest je nog eens even naar mij kijken. Dat ze dan ook voor sommige dingen naar het ziekenhuis in Heerlen. Ja, maar dat vind ik natuurlijk wel heel erg schoon. Dat is toch om die in de roodje hakken, of niet? Het zal misschien aan mij liggen, maar ik ken daar niks leuks aan het vinden. Jawel,